Rudy Verhagen wil een topsportcentrum voor mensen met een verstandelijke beperking in Venray starten. Hij wil een zo professioneel mogelijke omgeving creëren voor G-sporters. Rudy Verhagen heeft al jaren ervaring met G-sporters door het organiseren van G-judo vanuit zijn sportinstituut. Hij liep vaker tegen problemen aan en merkte dat de organisatie voor G-sporters lang niet zo professioneel ingericht is als de organisatie voor valide en minder valide sporters. Daarom wil Rudy Verhagen nu een topsportcentrum voor G-sporters oprichten. En hij heeft al een locatie op het oog. Nou, het zou fantastisch zijn als we dat op Sint-Anne-terrein mogen doen. De GGZ heeft gezegd van het zou voor ons ook fantastisch zijn. De gemeente zegt ja, het zou voor ons ook fantastisch zijn. Dat is de locatie. Nou, wij vinden het ook fantastisch. Dus het zou daar eigenlijk het mooiste kunnen zijn hier. In totaal worden 9 appartementen ingericht. En dat niet alleen voor sporters uit de regio. We gaan voor heel Nederland, dat is het doel. Kijk, we hebben daar een locatie met 9 appartementen. Dus 9 appartementen die moeten gewoon gevuld worden met die sporters. En die sporters moeten daar een leven krijgen zoals een topsporter altijd heeft. Dus waarom hun niet? Om het goed draaiende te houden wil de organisatie het centrum ook door mensen met een beperking laten runnen. Het is een onderdeel van een zorgsportcentrum. Rudy Verhagen hoopt en denkt dat het centrum in 2015 gerealiseerd kan worden. Het beeld, de opstandige man en zijn bedroefde geest, komt terug in de grote straat. Enkele jaren geleden werd het bronzen beeld van zijn sokkel gestolen. Het beeld werd in 1976 geschonken aan Venray. Eerst stond het in de Grote Straat, later op het grasveld bij de Grote Kerk. Tijdens de herinrichting in 2010 kwam het kunstwerk op een nieuwe plek in de Grote Straat te staan, waar het binnen enkele jaren werd gestolen. Een verdrietige zaak waar geen oplossing voor leek te zijn totdat er een ontdekking werd gedaan. Gelukkig was er een tweede beeld gegoten in 1976 toen het beeld gemaakt is. En daar kwam de gemeente en Kruisenkapelle achter en daarom is het mogelijk om van die tweede origineel een kopie te maken. Dus eigenlijk heel zeldzaam dat dat kan. Waar komt het te staan? Het komt op de plaats waar het stond, dat is midden in de Grote Straat bij de witte woning, zeg maar, tegenover waar nu Gerry Weber, de textielzaak, zit. De replica is gemaakt van kunsthars en lijkt bijna precies op het origineel. Er is bewust gekozen voor een kopie van kunststof om te voorkomen dat het beeld weer gestolen wordt. Wij hopen dat die niet gestolen wordt voor de oud ijzer, voor het koper. Want die mensen die dat jatten, die voelen wel van en die weten wel wat waardevol is. En dat er vandalen langskomen en dingen kapot maken, dat is van alle tijden. Dat was 100 jaar geleden, werd al het Henseniusbeeld kapot gemaakt. En een paar jaar geleden stond er een heel mooi beeld aan de Wilhelminastraat en de Julianensingel, die grote shopper. Ja, die is ook vernield door een paar bezopen jongens. En ja, dat gebeurt altijd. Maar ik hoop dat dit dus tot in lengte vandaag mooi op die plek kan blijven staan blinken. Het echte bronzen beeld en de replica staan nu in het gemeentehuis. Daar kunnen mensen op een formulier antwoord geven op de vraag: welk beeld is het origineel? De winnaar krijgt een ODA-beeldje uitgereikt. De replica van het beeld wordt in april geplaatst op de sokkel in de Grote Straat. Golfen is niet aan leeftijd gebonden, maar het scheelt als je er jong mee begint. Wat je nu leert, vergeet je de rest van je leven niet meer. Golfclub De Golfhorst gaf vrijdag voor 2 groepen van Petrus Wanderschool in Venray een clinic. Jong geleerd is oud gedaan. Vandaag en gisteren hebben we hier heel veel kindjes op de Golfhorst ontvangen. Kun jij iets vertellen waarom die kinderen überhaupt hier zijn? Wij zijn gisteren gestart met de promotie jeugdgolf hier op de Golfhorst. We hebben dus gisteren 13 kinderen hier gehad van de basisschool Petrus Bande uit Venray. Gewoon kennis maken met jeugdgolf. De jeugd die gisteren hier zijn gekomen, die waren super enthousiast. Gisteren hadden we beter weer, vandaag regent een klein beetje. Maar het enthousiasme van de kinderen is nog exact hetzelfde. Behalve de jeugd kennis laten maken met golf, wil men de sport ook laagdrempeliger maken. Daarbij worden diverse jeugdcoaches ingezet. Wij zijn vorig jaar gecertificeerd, dus volgens de Nederlandse Golffederatie zijn we dus committed to jeugd geworden. Dat houdt in dat er dus een aantal vrijwilligers als jeugdcoach meehelpen in het geheel. En we zijn er heel blij mee dat dus de jeugdcoaches meehelpen om het promotie jeugdgolf ook op de Golfhorst extra te promoten. Tijdens de beide dagen werd voor de kinderen onder de noemer Fun Factory een spellencircuit uitgezet.
Wij zijn voornemens hier op de Golfhorst, dat ook met kinderfeestjes, maar ook bijvoorbeeld met een Amerika-dag die we binnenkort hebben. Dat het traject, dus wat we hier hebben op de Golfhorst, dus het Fun Factory gedeelte, puur alleen om de kinderen dus een keer een leuk feestje te hebben, maar ook alles een beetje gerelateerd aan het jeugdgolf. Dat ze gewoon kennis maken van, oké, de drempel gaan we over, we gaan er een leuk feestje van maken. Trouwens, voor niet veel geld kunnen ze zich gewoon bij inschrijven op de Golfhorst. En dan kunnen ze gewoon kennis maken met jeugdgolf. Dat is het enige wat we willen. Voor de meeste kinderen is het een eerste kennismaking met de golfsport. Voor Pieter Aerts en Anne Lutters was het een heel leuke ervaring. Zijn er hier ook kindjes bij die al een keer eerder gegolfd hebben? Ja. Boas en Lucas. Die zijn al een keer eerder hier geweest. Ja. En hebben die ook het een en ander al aan jullie verteld over golf, of niet? Nee. Dus jullie zijn nu lekker zelf hier op het veld aan het spelen. Wat vind jij daar tot nu toe van? Nou, ik vind het wel heel leuk dat we hier ook mogen zijn. Kan jij er iets over vertellen wat jullie aan het doen zijn? Ja, we zijn spelletjes aan het doen bij het golven. En jullie worden dan in groepjes verdeeld? Ja. En dan is er ook nog een beetje een wedstrijdelement aan? Ja. Hey, en wie denk je dat de beste gaat worden? Dat zou ik echt niet weten. De golfdagen maken voor de leerlingen deel uit van het schoolproject Topondernemers. Kan jij iets vertellen over topondernemers? Ja, ik vind het wel tot nu toe wel heel leuk. En ja. En wat is nou eigenlijk een topondernemer? Een topondernemers heb je een boekje en dan staan allemaal werkjes in wat je moet knutselen en zo. Maar dat thema dat is nu bijna afgelopen van topondernemers. Ja? Heb je er ook veel van geleerd? Nou ja, wel veel. Even vertel eens, wat heb je geleerd bijvoorbeeld? Nou, wij hebben een draaitol gekleid. En wij hebben een bord gemaakt met wat je allemaal kunt eten en drinken. En nog veel meer. De kinderen hebben zich dus goed geamuseerd en wie weet ligt hier wel de basis voor de eerste hole-in-one.